Als een asielzoeker in Nederland integreren wil, zal hij of zij een inburgeringscursus doen moeten. Wil hij of zij in Friesland integreren, dan zal er een schepkeboom op maken. We staan mij Omfoefoe en Omfoefoe wil graag een echte Fries worden, dus wij het Omfoefoe de Friese inburgeringscursus volgen. Als Omfoefoe een echte Fries worden wil, wordt Omfoefoe direct uitzenden als een echte Fries. En daar gaan we eerst wat aan doen. Omfoefoe had nou stap 1 van de inburgeringscursus aan en zit er nu uit als een echte Fries. Van nou nemen we Omfoefoe dus ik Bouke. Omfoefoe Bouke. Bouke. Zo Bouke, hier zomaar eens even af op de kaart waar Friesland aan lijkt. Haiti. Ja, ik kom ik het niet Haiti, wel uit Friesland. Haiti. Bouke. Friesland. Als je in Friesland mensen te zien komen, dan zit je op koeien. Zeg maar. Goeie. Nee, een zoekerbal. Nee, zoekbal. En een ooievaar, dat is een jerrebaar. Zeg maar. Jerba. Nog een keer jerrebaar. Jerba. Oké, nou, dat zat hier de theorie en nu de praktijk. Goeie. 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 Maaike Jerba. Keken wij net. Maar een zoekerbal. Maaike zoekbal. Oh, dat is heel wat hoor. Dat hebben we. Kijk, dat is jou. Dank u wel, hè. Doei. Goeie. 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 Friesen, dat ben natuurlijk hele nuchtere mensen. Dus Bouke. Wat zat ik hier doen? Oké, Bouke, let maar eens zien hoe nuchter dat is. Bouke is nuchter. Een echte Fries, die draagt die Fries gewerkt natuurlijk altijd bij hem. Zou ik, Bouke. Friesland poppen, Friesland poppen, Friesland met Boyrotten. Friesland poppen, Friesland poppen, Hollandine, knoppen. Dit is even Sjen, Bouke. Friesland poppen, Friesland poppen, Goed integreren, dat is natuurlijk echt de kansen op de arbeidsmarkt vergrutsen. Zou met Bouke goed om gaan kennen, maar Friese kei. Friese kei die ken je fokken, melken, maar het begint natuurlijk bij het vuringen. Er moet dan natuurlijk wel chemie wezen tussen Jo en de ko. Kei is neer van Bouke. Daarom hebben ze nog beter taal lezen, op het zo goed mogelijk verplaatsen, door de Friese grijden. Nou Bouke, dan geven we nog even... Zo, de mythe toch op mij, je stomme radcursus. Hebben we nou echt wel genoeg van. Dikke tatoeage hier op aan, en hebben we echt genoeg van. Dat is super Fries. Volgens mij is Bouke slager.